Goedenavond, je kijkt naar Zeeland Nu. De komende minuten praten we je helemaal bij over het laatste Zeeuwse nieuws. Twee ongelukken op de N59 bij Zierikzee zorgden vanmorgen voor een verkeerschaos. Rond 9 uur vanmorgen reed een automobilist een fietser aan. Zij is met de traumahelikopter naar het ziekenhuis gebracht. En even later botsten een auto en een motor op elkaar. Beide bestuurders raakten daarbij gewond. De weg was tot in de middag afgesloten. 40 jaar lang kleurden vliegers jaarlijks de lucht boven Katzand. Maar vandaag gebeurt dat voor het laatst. De organisatie stopt er namelijk mee. Het is mooi geweest. Voor de trouwe deelnemers komt dat afscheid hard aan. Vreselijk. Ik vind het echt heel erg jammer. Ik kom hier al 30 jaar, dus dat is voor mij best wel treurig. De vliegeraars komen uit alle windstreken naar Katzand om er hun mooiste creaties te laten zien. Het is gewoon lekker strand, lekker even de zee in. Het is een soort vakantie en lekker vliegeren. Toch hopen sommige vliegeraars op een doorstart. Deze vliegeraar uit Zuid-Holland hoopt namelijk op een samenwerking. Misschien wil de gemeente Sluis meewerken. Ik heb al gevraagd, we hebben contact gezocht van kom laten we het gaan oppakken. En wie weet volgend jaar staan we er weer. Lukt dat niet, dan valt vandaag na 40 jaar definitief het doek voor het Vliegerfestival in Katzand. Ja, dat wordt voor je huisje neergezet, dus het kan niet mooier. Wie aan de kust in een strandhuisje slaapt, weet hoe het is om bagage of een zware boodschappentas de duinen over te sjouwen. Een probleem waar Michiel Buren uit Vlissingen regelmatig mensen over hoorde klagen. Ik sprak mensen op het strand en die hadden nogal problemen met hun bagage om die over de duinen te krijgen. En ja, ik had een jeep. En daarmee was de strandbezorgservice geboren. Ook Betsy en Frans, die sinds 1995 een strandhuisje hebben, hoorden ervan. Via een kennis, die kwamen wij tegen op het duinpad en die vertelde van er is een strandservicebezorging. Ik zeg, dat is keurig. Naast de bagage levert Michiel ook boodschappen van lokale ondernemers. En ook Betsy en Frans zelf worden door Michiel netjes voor hun huisje afgezet. Betsy die is moeilijk te been op het ogenblik en een heleboel ellende had. En de conditie wordt ook minder natuurlijk, dus vandaar. Dan gaan we lekker met die auto. Michiel is blij dat hij mensen als Betsy en Frans kan helpen. En daarnaast is het ook gewoon genieten. Dit is wel mijn fijnste werkplek tot nu toe, dat moet ik zeggen. Ja. Lekker met je blote voeten in het zand en iedereen is blij. En die band die hij opbouwt met zijn klanten, dat bleek een onverwachts cadeau. And I had great time playing chess here. Thank you everyone. Een nieuwe naam en meteen een winnaar van internationaal formaat. Het voormalige HZ schaaktoernooi ging dit jaar verder als Scheldemond schaaktoernooi. De eerste winnaar onder die naam is de 20-jarige Indiër Raunak Sadhwani. It feels great. It's my first tournament win in maybe a year, so I'm very happy about it. I had slightly like a bad period, but now I won a tournament, so things are looking good. Sadhwani begon als hoogst geplaatste speler aan het toernooi, maar moest op de slotdag nog een half punt achterstand goed maken. Op onderling resultaat ging Sadhwani er uiteindelijk met de winst vandoor. I really had to win that game. I was trailing by 1 point. If I don't win, he would have won the tournament. So yeah, that was the best game and the most important. Bij zijn eerste deelname in Vlissingen schrijft de jonge Indiër meteen de eerste editie van het Scheldemond schaaktoernooi op zijn naam. It's my first time and I really enjoyed the place. It's really relaxed here and I would love to visit again. Ik loop nu al dagen. Vlissingen zingt, het is inmiddels een begrip. En gisteren was de 17e editie van het Zangfestijn. Vlissingen zingt is een feestje. Voor de mensen die niet op vakantie zijn. Of juist die in Vlissingen op vakantie zijn. En tot nu toe werd dat samen met Nederland Zingt mee georganiseerd. Maar vanaf volgend jaar wil het festival op eigen benen staan. We zijn 17, volgend jaar 18 jaar oud. En dan ben je volwassen, dan kan je het alleen. Dus we gaan het gewoon overnemen. Er zijn zo'n 20 vrijwilligers nodig volgens de organisatie. En als de mensen daar net zo enthousiast over zijn als over het feest, moet dat goed komen. Geweldig, geweldig, echt geweldig. En morgen hebben we geen stem, dus morgen niet bellen.
Vanavond trekken nog wat hogere wolkenvelden over de provincie naar het noordoosten. Het blijft lang warm. Wel steekt de wind langs de koppen van de eilanden wat meer op. Vannacht is het op enkele wolkenveldjes na redelijk helder en daalt de temperatuur naar 15 tot 18 graden. De wind is dan zwak tot matig uit zuid tot zuidwest. Morgen trekt in de middag een zwak frontje over met tijdelijk wat meer bewolking en wellicht zeer lokaal een spatje regen. Veel stelt het zeker niet voor. Het wordt 's middags 21 tot 25 graden bij een matige noord- tot noordwestenwind. Ook dinsdag is het nog niet zo warm, wel zijn er zonnige perioden. Vanaf woensdag is het weer zeer zonnig met de middagtemperaturen van 25 tot 30 graden. En tot zover. Volg ons vooral online om op de hoogte te blijven van het laatste Zeeuwse nieuws. Voor nu in ieder geval nog een fijne avond en graag tot morgen.